44 secondes 57 centièmes. C'est un 10e temps provisoire pour le 137. Kijk eens. Wat een macht heeft deze jongen, hè? Hij trapt gewoon helemaal door ineens. Dit is de snelste tijd, denk ik, hoor. Dit gaat harder dan Langeveld. Ja, veel harder. Voor mijn gevoel ook. Ja. We gaan wel even het verschil goed kunnen zien. Ja, grappig is dat, hè? Terwijl het maar misschien je denkt dan, 10 seconden gaat zo, hè? Want net tussen, tussen Bos en Langeveld was 13 seconden of zo. Nee, meer denk ik, toch? 43 Kijk, hij rijdt 2 kilometer langer als harder hier als Sebas. We kunnen zo weer op dezelfde plek staan waar we net waren. You got the best time for kids jump Knees. 7 minutes 24.7. Drinken vocht u nog wat? Hij is er al bijna, hè, nu, hè? Ja, nu is erop en dan is het nog nat voor je bocht. Ja, maar hier... Die fotograaf zit ook lekker daar. Die zit lekker op het hoekje.